Tegenstanders Brouwers Eiland boos over inspraakprocedure. Het is maandag 3 augustus. Dit is Zeeland Nu. 3 weken de tijd om bezwaar te maken is te kort. Angst voor gevolgen na Belgisch reisadvies. En bewoners flatgebouw Vlissingen mogen terug. Goedenavond. Tegenstanders van Brouwers Eiland zijn boos op de gemeente Schouwen-Duiveland. Ze krijgen van het gemeentebestuur 3 weken de tijd om te reageren op een aangepast plan voor het project. En dat vinden ze veel te kort, zeker in vakantietijd. 3 weken in vakantietijd wekt enorme irritatie bij ons. Zo'n 300 luxe vakantievilla's op kunstmatige eilandjes in het Grevelingenmeer aan de Brouwersdam. Dat is Brouwers Eiland. In april vorig jaar trok de Raad van State er een streep door. Maar het bedrijf dat het project wil uitvoeren, Brouwers Eiland BV, heeft aanpassingen gemaakt aan het plan. En het gemeentebestuur van Schouwen-Duiveland kan leven met dit vernieuwde plan. De aanpassingen die zijn meegegeven door de Raad van State wat hersteld moest worden. Dat is het betonpad voor de servers en het parkeren voor de servers. Dat moest bestemmingsplanmatig geregeld worden. Dat is nu gedaan. Zodat ze beter bij het water kunnen weer? Ja, betere toegankelijkheid voor de servers, voor het surfgebied. Dus dat is hersteld. En de uitkomsten van het winteronderzoek moesten opgenomen worden en dat is nu ook gedaan. De organisaties die naar de Raad van State stapten hebben het vernieuwde plan gekregen van het gemeentebestuur. Ze hebben 3 weken de tijd om te reageren, maar inmiddels hebben ze een boze brief geschreven. Ja, we hebben inderdaad een brief gestuurd. Schouwen-Duiveland geeft ons midden in de vakantie 3 weken de tijd om vanuit een soort coulance te reageren op een nieuw ontwerpbestemmingsplan. Zo doe je dat niet, zo ga je niet met elkaar om. Het is inderdaad vakantietijd. Wij denken niet dat het te kort is, want de appellanten die weten heel goed, die kennen de inhoud, die weten waar het over gaat. Bovendien leven we ook in een digitale wereld, dus het is niet zo dat je nog nu naar een gemeentehuis moet togen. Dus je kan overal de stukken inzien. Dus ik denk dat 3 weken voldoende is. In oktober spreekt de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland zich uit over het vernieuwde plan. Vorig jaar, na de uitspraak van de Raad van State, liet de raad al weten niets meer in Brouwers Eiland te zien. En er speelt nog iets. Grote vraag is hoe je het vernieuwde plan voor Brouwers Eiland moet zien. Is het een oud plan dat op een paar punten is aangepast? Of is het een heel nieuw plan waarvoor alle procedures weer helemaal opnieuw moeten worden doorlopen? Nee, het is duidelijk geen nieuw plan. Het is een aangepast plan. Er zijn wat dingen meegegeven door de Raad van State wat hersteld moest worden. Dus het is geen nieuw plan. Voor ons is dit een nieuw plan. Laten we even duidelijk wezen. De Raad van State vernietigde het bestemmingsplan. Vernietigen betekent dat het niet meer bestaat. En dat betekent dat je overnieuw begint. En dan zou het vernieuwde plan moeten voldoen aan de kustvisie, die streng is als het gaat om dit soort bouwprojecten. Ook vanuit de provincie Zeeland kwam vorige week kritiek op Brouwers Eiland. De provincie is van plan de natuurvergunning voor het project af te keuren vanwege de stikstof die erbij vrijkomt. Het gaat nog om een zogenoemd voorgenomen besluit van de provincie. Half september wordt er een definitieve beslissing genomen over de natuurvergunning. En de eerste annuleringen kwamen vorige week al binnen. Maar nu de Belgische overheid toeristen adviseert om na terugkeer uit Zeeland een coronatest te doen en 2 weken in quarantaine te gaan, vreest de VVV dat er nog meer Belgen hun vakantie in Zeeland annuleren. Ondernemers in Sluis merken de gevolgen al, want daar komen de laatste dagen al minder Vlamingen over de vloer. Sluis is bijna helemaal afhankelijk van toeristen uit het buitenland. Op het eerste gezicht zijn er nog voldoende wit-rode nummerborden op de parkeerplaatsen in Sluis. Maar op straat is Duits de meest gehoorde taal en moet je toch even zoeken naar een Vlaming. Heeft u meegekregen dat Zeeland code oranje is verklaard? Nee, eigenlijk nog niet. Toen we binnenreden niet, maar na gepraat hebben met u, wisten we dat het code oranje was. Ja. De Belgen die in een code oranje gebied komen worden aangeraden om thuis een coronatest te doen en 14 dagen in quarantaine te gaan. Gaat u dat doen? De test zou ik wel laten doen, want ik werk in het ziekenhuis, dus dat is geen probleem. Ja, dat is een goede vraag. Ik denk dat ik het antwoord al weet. Ik ga er eens over nadenken. VVV Zeeland vreest dat, ondanks dat er maar 1 besmetting in Sluis was de laatste maand, veel Belgen door de code oranje Zeeland niet zullen bezoeken. De Belgische cultuur is wel een cultuur, als de overheid wat zegt, dan hou je je daaraan. Dus de kans is vrij groot dat we in Zeeland daar toch wel wat van gaan merken. En een aantal plaatselijke ondernemers merken dat inderdaad. Het is echt stukken minder druk, helaas. Is dat een gevoel of kun je dat aan de kassa zien? Dat kunnen we heel goed aan de kassa zien. VVV Zeeland denkt dat het reëler is dat de codes niet per provincie, maar lokaal zouden moeten ingesteld worden.
Het ziekenhuis ADRZ in Vlissingen is een nieuwe coronateststraat geopend. Deze 4e testlocatie in de provincie is er gekomen om tot een goede verdeling van testmogelijkheden in Zeeland te komen. Op de eerste dag zijn in Vlissingen 65 mensen getest op het coronavirus. De laatste ziekenhuisopname overigens van een coronapatiënt in Zeeland was 2 weken geleden. De PvdA-fracties in 7 Zeeuwse gemeenten, plus de fracties in Provinciale Staten en het Waterschapsbestuur, maken zich zorgen over het tekort aan stageplaatsen in Zeeland. Als gevolg van de coronacrisis werken veel bedrijven nog thuis en kunnen studenten niet beginnen aan hun stage of hem niet afronden. De fracties hebben nu vragen gesteld en willen dat de gemeente, provincie en waterschap samen met werkgevers en onderwijs voor voldoende stageplaatsen blijven zorgen. Tien bewoners die donderdag hun appartement in Vlissingen moesten verlaten vanwege een explosie en brand, mogen vandaag of morgen weer terug naar huis. In totaal moesten 20 mensen hun appartement verlaten. De bewoners van de portiek, waar het uitgebrande appartement zit, mogen nog niet terug. Die woningen zijn nog niet bewoonbaar verklaard. Bij de explosie en brand kwam een 64-jarige man om het leven en raakten 5 mensen gewond. Voor het dodelijke slachtoffer is van het weekend een crowdfundingsactie gestart om zijn uitvaart te kunnen betalen. Hoe de explosie is ontstaan is nog niet bekend, maar volgens de politie is er geen sprake van brandstichting. In tegenstelling tot de rest van het land is in het tweede kwartaal de gemiddelde huizenprijs in Zeeland iets gedaald. Ook zijn er minder huizen verkocht tijdens de lockdown. Dat blijkt allemaal uit cijfers van het CBS. Gemiddeld ligt de huizenprijs in Zeeland op bijna €254.000. In de rest van het land ging de verkoopprijs met €2.000 omhoog naar bijna €328.000. De Zeeuwse bedrijven Swix, Hydrovision, Traas Ongediertebestrijding, Hello Container en Cobobs maken dit jaar kans op de innovatieprijs Emergo. De bedrijven zijn genomineerd omdat ze allemaal met iets nieuws zijn gekomen. Variërend van een nieuwe manier van ongediertebestrijding tot een boekingssysteem dat het boeken van een zeecontainer makkelijker maakt. De komende tijd legt de jury bedrijfsbezoeken af, waarna de prijs op 4 november wordt uitgereikt tijdens de Contacta in Goes. De toekomst van voetbalclub Jong Ambon uit Middelburg ziet er weer rooskleurig uit. De club komt uit een diep dal en wordt nu door de KNVB niet langer gezien als een risicoclub. De club doet er nu alles aan om geweld op het voetbalveld te voorkomen. Het afgelopen seizoen stond Jong Ambon onder toezicht van de KNVB omdat de club door geweldsincidenten bij jeugdwedstrijden negatief in het nieuws kwam. De club werd als risicoclub gezien. Maar sinds eind mei is Jong Ambon van dat zogenoemde categorie 3-predicaat verlost. Als je ziet waar we vandaan kwamen en met alles erop en eraan met de financiële situatie binnen de club. En als we dan 2 jaar later van het moment van starten tot nu uit categorie 3 officieel komen, ja, is dat een geweldig resultaat. En daar ben ik enorm trots op. Jong Ambon heeft hard gewerkt om in de toekomst geweld op het voetbalveld te voorkomen. Dat moest ook van de KNVB, op dreiging van uitsluiting van de competitie. Wat doe je als vereniging om geweld op het veld te voorkomen? De club maakte een plan van aanpak, waarbij vooraf afspraken gemaakt worden over gedrag op en langs het veld. Ja. Dat is in principe waar dat is dus we gaan een hele andere benadering van in dit geval is het preventief. Maar ook als het een incident plaatsvindt, dan wordt een melding incidentenformulier wordt dan ingevuld. En dan gaan we daar melding van maken. Wij werden altijd als club gezien van wij melden niks en dat moet nu gewoon anders. De benadering naar een incident toe zal nu heel anders zijn. De toekomst ziet er volgens Telusa weer goed uit. Na enkele moeilijke jaren gaat het financieel weer de goede kant op. En de club is gegroeid naar 200 leden. En wat vooral belangrijk is, Jong Ambon wil af van het slechte imago. Ik weet ook dat het imago bij heel veel clubs misschien of bij sommige mensen nooit meer weggaat. Alleen wij willen laten zien dat we nu uit een ander vaatje tappen. En dat we gewoon een familieclub zijn waar iedereen welkom is. En dat hoop ik zo uit te dragen met iedereen die betrokken is bij de club. Het was een twijfelachtige dag met bewolking, zon, buien en onweer. Maar het eindigt wel weer met opklaringen en mogelijk zon. Vannacht kunnen er hier en daar een paar mistbanken ontstaan. Maar daarna volgt een droge en zonnige dag met maximaal 23 graden. En dat is dan de opmaat naar de rest van de week met veel zon en hogere temperaturen. En Zierikzee heeft sinds kort een Silly Walk zebrapad. De hoogste tijd dus om dat eens uit te proberen. Ja, het hele zebrapad, hè? Yeah! Meer inspiratie voor een loopje over dat zebrapad straks dus in Trots op Zeeland. En tot zover Zeeland nu voor nu.
Nog een fijne avond.